Vertel het een keer. Die kwijl. Ben je een beetje aan het kwijlen? Ben je een beetje aan het kwijlen? Ik ben heel benieuwd wat hij aan het vertellen bent, toch? Ik denk dat je ook een boterhammetje met choco wil. Nee? Vecht maar eens toe. Volgens mij is ze een nummer aan het zingen van Sandra Kim. Het is iets van... Ja. En wel en wat, toch? Wat vertelde je allemaal? Ja. Wil jij ook een eitje? Wil jij ook geen eitje? Ze zingt J'aime, j'aime le vie. Kijk. Bijna. Geen eitje. Wel eitje. Oei.